When I'm angry, I stay silent. I don't waste my time with explanation. Sometimes I think my silence is the best way to express my emotions, because people only hear what they want to hear. Living alone is better than living with fake people who hate you but act like loving you. Someone who loves you is gonna do these three things. Number one, they're always going to want to text, call, or see you. Number two, you're going to be the first person they miss when they wake up every morning. Number three, they'll always ask where you're going and with whom, not to control you, but because they care. I have what I have and I am happy. I've lost what I've lost and I am still happy. Learn to let go so the better comes. If your data finishes quickly, let me show you how to stop this from happening. Go to settings, click on general, select software updates, click on automatic updates and turn off this iOS update. And now your mobile data will last much longer. Follow me to learn how to use your phone better. Could I get a cup of coffee? Move, hobo. Hello. Hey. Amanda, is that you? Connor? Wait, you two know each other? Yeah, I was in love with Amanda back in college and, well, she was head over heels for me as well. What? I was never in love with him. Oh, come on, the tattoo on your butt should say otherwise. Sorry, what? Oh, excuse me, I don't think I introduced myself. Connor O'Larry. Oh, it's Pam. Pleasure to meet you, Pam. Oh, a real gentleman. Let me help you pick this up. For your information, I removed the tattoo years ago. And now I see the reason. You're just a dirty hobo. What? Hey! Are you out of your mind? Why would you do that? What? He's a hobo. He needs to know his place. This is a fancy cafe. And he doesn't belong here. He's a human being, first of all. Oh my God! First of all, he's a hobo. Who cares anyway? What? Looks like some coins rolled down the counter and I can't buy coffee now. Damn. Here. This should cover coffee and the dessert. Thank you. I can pay you back. I just need to run down to my trailer. Really? He's not just a hobo. He's an elite hobo because he has a trailer. Thanks, but it's not necessary. And actually, we really need to go. Oh, wait, hold on, but I need to pay you back. How about a dinner tonight at 8? It's on me. Okay. Now we're going back to reality. One thing is to help hobo, but another thing is to go on a date with hobo. Deal. See you at 8. See you at 8, Pam. You crazy? Bam. Let's go. Pam, I saved a seat for you. Come on, sit down. What's going on? Well, I decided not to leave you alone and organized some kind of double date. Meet Dave, my new boyfriend. Nice to meet you. Yeah, whatever. Dave is a big shot in showbiz. He's in the town of filming some kind of blockbuster. Yes? Mm-hmm. And he's a director. Am I right? Yeah, something like that. And tell us, please, about your boyfriend. Well,
I would do it by myself. Her boyfriend is a hobo. A hobo? Is this some kind of joke? Not at all. Pam is just a good Samaritan. Well, why date a hobo? Oh, let's talk about low self-esteem. By the way, where he is? I don't know. Maybe he's busy. Of course. Of course he's busy with some kind of hobo business. I mean, maybe he found half-eaten apple. Or maybe he's trying to catch a slow squirrel for the dinner, huh? A slow squirrel? Like, I just don't understand. Why date a hobo? This is what a real man should look like. Yeah. Expensive suit, latest iPhone. The most valuable thing your hobo have is that $20 that you give him. Ooh, I finally decided to show up. This is a hobo I was talking about. Good evening. Mr. O'Leary, sir, I am so sorry. I will explain everything. Oh, Larry? Do you both know each other? Dave here is my assistant. Isn't it, Dave? Wait, assistant to hobo? Mr. O'Leary is not a hobo. He's the leading actor in a blockbuster we're filming. What? Yeah, I'm playing a homeless man in this new movie, and I wanted to grab a cup of coffee and just didn't bother to change. And But you didn't have the money. well, they don't put money in the prop clothes. Come on, you live in a trailer. Well, the leading star always gets his own trailer. Wait a second. You told me that you are director. Well, to be precise, I said something like that. Okay, Dave, can you please put the suit and everything you took from the trailer back? Stop, stop, stop. That's not even your clothes? Oh, so you were too embarrassed to show us yourself, right? Maybe let's talk about low self-esteem? Sir, I will return everything right away. No, Dave. I actually want you to return my clothes right now. You mean like right here? Yeah. Can you start with your pants? Yeah, definitely. Why not take off your trousers right in front of all those? Definitely, why not? Take off my pants right here in front. Oh my God, that is so embarrassing. Here you are, sir. This man had just stolen a wealthy person's wallet, but immediately threw it back on the ground. He tapped the wealthy man on the shoulder, letting him know his wallet had fallen. The wealthy man respectfully pulled out a $100 bill and gave it to him, expressing his gratitude. Little did he know, as soon as the young man turned away, he handed the money to a woman begging nearby. It turns out Jack was a noble thief. He possessed exceptional theft skills, able to crack any lock on the market in just 15 seconds. Every night he would sneak into the homes of the rich and powerful, but he never took any valuable items. Instead, he would leave his unique artistic graffiti on their walls. Because of this, he attracted 3 million followers online. This time, he decided to challenge himself by entering the local judge's residence. But he was surprised to discover this judge had many strange items throughout his home, and even collected photos of male actors in his drawers. He suspected this mansion must be hiding some kind of secret. Sure enough, behind a closet in the basement, he discovered a secret room. Looking through the peephole, Jack was so frightened he jumped back 3 meters. He decided to flee this terrifying place immediately. But just then, the lights upstairs suddenly came on. The judge had returned home. It turned out the judge's phone had received a home invasion alert, which is why he rushed back to check. But nothing in the house was missing.
so he thought the alarm system had malfunctioned. When he happened to look up, he noticed the picture on the wall was crooked. Jack slipped away from behind the judge, but the judge seemed to hear something. Fortunately, Jack quickly dropped to the floor, narrowly escaping detection. At that moment, he barely breathed, because in the room, he had seen a man covered in injuries. The next day, he immediately called the police anonymously. But the secret room was so well hidden, the police couldn't find it at all. As a noble thief, he decided to take action himself. As night fell, Jack quietly hid in the basement closet. When he saw the judge enter the secret room, he grabbed the handiest weapon and charged into the room. Wat ek nou doen? Sê jy nou gou vir my. Wat moet ek nou met jou maak? Jamie weer. Hoekom? En dan waarvan lewe jy? Kykie, ons praat nou oor 'n ander ding. Hoekom is jy so gesuip aan my werk? Ja, meneer skel my aan mekaar. My Jesus, wanneer het ek vir jou geskel? Meneer skel nou nog. Maar my God, ek kom maar nou hier. Wat maak ek nou vir meneer? Ja, maar ek betaal jou mos daarvoor. Nou maar hoekom is jy gesuip aan my werk? Nou wat sê hy? Nee man, Jan man. Nee Jan man, ons kan nie, kykie. Meneer se werk. Ja, maar jy kan nie my werk dik gesuip doen nie man. Nee meneer man, ek doen kykie. Hier, kochelboompies nie. Ja. Ek moet hier oploop. Ja, maar Jannie, maar jy's dik gesuip. Sê, hoor dat Jannie. Ja, maar jy's dik gesuip. Mense moet nooit dieselfde fout 2 keer maak nie. Maak elke dag 'n ander ene. Oeh, nee. Look, nee. Dan maak die TikTok, jou maas op kom. Jou maas op bloed nageboord. Jou slecht kontie. Net zoals jij, jou nee. Het is zo laat en nee. Je spreekt de vraag niet met mij niet. Ja, maar je kan niet spreken. Look, nee. Look, nee, jij. Dat is een pannetje vraag. Kijk eens hier op mij. Yo, en jij? Rinkie, look, nee. Jou kom. Jij danst op de tief. Jou maas op. Ik eet die vrienden niet, ik eet die vrienden niet. Ik eet die vrienden niet, ik eet die vrienden niet. Maar jij zet die kracht in, mijn TV moet afkomen. Zie je, wat voor liedje is dat nou die? Nee, wat voor liedje zang jij nou hier van TV's wat moet afkomen, ik heb die kracht in. Maar is het nou die kracht, Maria? Kan dit nou niet die liedje wat nou pas ingekomen is? Nee, ze zijn niet gevreden, als je met die schotel kost op die schoot. Ja, Maria. Ons twee is lang vrienden, je komt maar net te wel gedenken, dan schep van Maria kat ook een beetje. Nee, die zijn mij gevreden. Als een groot schotel kost die, als je een beetje kost die. Als mijn kost, waar gaat dit wat is dan spreekt? Nee, ze hebben jullie gebouwen tussen 2 banken, van al die kost eet. Dat is recht. Ik ga eerdigheid voor kost. Nee, jij krijgt weer elkaar. Jij gaat weer elkaar krijgen. Jij gaat weer tijd gaan eten voor kost. Als ik kom je jouw man doen, je krijgt hoe Dennis heet. Dat is recht. Nee, dat is een 2 banken. Dat is recht. Gaan. Ik kom weer bij mij, kom weer aan die kost. Jij weet toch, is het die kost? Hij is toch een plaaskost? Ja, als recht is die plaaskost is dan spreekt. Kijk van Maria, kak. Maria, jij spraat voor mijn kost. Jij is uitgevreerd, Lisa. Jij is uitgevreerd. Als recht? Jij, ons alweer zien, dat zeg ik jou. Ons alweer zien. Maar is het die kracht in de TV moet afkomen? Ik heb je gekeken naar de TV. Gaan. Ik kom kijken naar TV, maar ik kom zat met jou elke dag. Ik heb die vrienden niet gewacht, wie is naar die liedje dan gekomen dat die vrienden niet gaan? Gaan jong, ik kan met jou liedjes zingen, ons alweer elkaar krijgen. Als recht toch? Dat die bang. Wat is het die bang? Als recht. Deze buiten zo'n rietje. Je spijt dan gesneden. Versik. Ah ja, Maria, kap. Dan kwam ik om hier waarvan. Oké, hier is dan gesneden. Steenbokje. Kom kwaad, kom zeker gebouwd is een T-bank. Het is een spijt. Alles gebouwd is een giezer. Het is een wasmachine. Of het is een T-bank. Ik is gebouwd om te bouwen. Gebouwd is een randstokje, lekker steenbokje leef. Verzet, maar ik kom zeggen, wat? Wie is het? Als ik is Isa. Kom maar, Maria.
Maria Kat, long time no see. Al was ook nog wel hier geweest in die zuster. Ja, mijn zuster, mens moet maar stil is, jong. Hoor is zo. Juffie, jij werkt nog na, dan er kwam iemand te ander ding. Er was nieuwe biermensen hier zo. Wat zijn nieuwe biermensen? Van die kaap, mijn zuster. Ai, van die kaap? Ja. Juffie, jong, mijn mensen rijden voor jou. Wat Jita? Ajita, aan die lucht? Ja, mijn zuster, Jita, kar. Oei, ik nog een ding die praat van een jet. Ik nog een ding die jet staan binnen in die jaar. Maar wat Jita? Krijg je dan nu nog een Jita op? Ja, mijn zuster. Nou hoor je, die vrouw is nou onderwijzer, zie je? Onderwijzer? Ja. Nou hoor je, hoe komt zij nou hier in die Noordkaap? Was ze onderwijzer in die kaap? Ja, mijn zuster, jong, die plaasschool korte onderwijzer hier aan de kant. Hoe nou gaat zij? Zij is nou daar zo. Oeh, ja. oké. Maar wacht, luister. Zij wil nog weten, zien die mensen wat kan er wasgoed wassen? Arne? Ja. Wie moet daar wasgoed wassen? Toen ik nog andere stem, maar ik kon vragen of ik jou met te komen helpen. En die dan? Jong, mijn zuster. Het ze? Ja, 150 van mij, 150 van jou. Ja, mijn zuster. Hoe komt ze wasgoed? Jong, weet je, ik heb nog aangelopen, kijk zelf, maar jong, dat lijkt van mij zoals een vracht, jong. Ik weet dat die vrouw met die bollen te trekken, die vanaf van veel was, maar die van boven gekomen. Maar als de bollen, maar... Als hij van die bollen of van die kaap? Ah, mijn zuster, jong, ik raak door elkaar als die kaap, mijn zuster, maar worry. Jij laat ik nog te veel dingen. Jij laat ons te lang zitten, dus we beginnen met die wasgoed, mijn zuster. Wacht, mijn zuster, nog, waar goed die dan? Waar even goed die dan, luister. Het zie je man. Ja! Hoe lijkt die man? Oeh, mijn zuster, jij weet niet weten. Hoe is die man? Hoe is die kijk? Jong, mijn man is gebouwd, jong. Hoe een man stapt in jouw breek aan met jong en ik zeg je de eilbaar. Ja! Dat is maar eilbaar! Nee, mijn zuster, jij is getrouwd. Jij moet in jouw baan blijven. Je kan niet zo iets springen. Ik kan nog. Ja, mijn zuster, jij is de eilbaar. Jong, mijn zuster, hij lijkt voor jou niet voor jou. Nou, iets in mij lijkt voor jou. Er zit niks te kieren, die lekker nek. Ja, ik zeg jou dan. Mijn zuster, waar heb jij gezien? Nee, zeg je dat jij zo in de huis zit. Die zei, kijk buiten. Hoor je nou, waar is die man nou? Als jij niet weer? Jij weer? Hoe laat jij lijkt? Ik weet zo, ik kom voor zich maar. Kan ik hier iets onder mijn oorrollen trekken? Maar kost gaan! 150, cash van dat. Ja. Maar mag je niet klaar zien? Ja! Jij bent er zo blij mee. Jij is getrouwd. Kost gaan! Mijn zuster is die was goed. Ja, zie je, ik heb dan zo'n paardjes voor ons net ingezet. Ik zie! Net zo'n beetje zo lang zeep. Mensen weten waar die kaapse kleren en niet. Ja, dan komt die voor me die kaapse bierlees en Noordkaap toe. Jij ziet dan, kijk hier. Kost was. Hey, kost was. En die surfskin nog eens lekker. Wat is dat type service die kaapse surf die? Ja, die vrouw heeft vreselijk geshopping voor die vrouw afgekomen. Heb je gezien? Ja. Lekker kasten. Jong, voor jou vol shopping, mijn zuster. Zeg voor jou. Hij kasten is voor jou vol, dat is ook om ik zeg, is kaapse. Jong, mijn zuster moet er zo bij je wassen. Gooi in. Ons moet klaarmaken. Gooi in, echt. Ga ze beter. En worry, als je nou klaar met de ding is, hang je. Ja, hang je. Hang je. Oh. Die is onderwijs, die. Zij zal eens weer eens veel. Gooi in. Ik dacht die kaapse mannen draad duidelijke onderbroeken maken. Zie je de drama? Wordt kaaps. De shorties, drankjes. Ik ga gewoon ophangen. Hang me ze strang. Hang. Dat zijn je een t-shirt stem, alleen nog van je een het land is zo dier elkaar. Wacht, is dat tijdje haar niet wat. Waarom spoelen ze niet? Ja, zie. Ik zal me nou met mijn jakkels manieren hier beginnen. Wacht. Was maar nog aan. Was maar nog aan. Lisa, wat is het? Heb jij een beetje stijzer van die water gegooid? Wie is mijn zuster van? Oei, ja, mijn zuster, sorry. Ja, nou is glad. Zeker die kaars. Hang. Die wind ook krijg. Hang. 150. 150. Oei, ja, mijn rug. Die mijn rug klaar maak mijn kaap zo hier lezen. Hier. Hier, mijn zuster. Ja, nee, ik zal me nou hier aan het doen. Ik zal me gewoon hier aan het doen. Wacht. Maria Kat, ik is een ouwasser. Echt gaat die van mij. Hier wat, hier goedjes strappen ons in die Noordkaap. Ik ga er weer achter. Maria Kat, ons gaat die hele dag was. Ons gaat die hele dag was. Hier gaat alle trappen.
trapos. Oei, ja. Alle trapos. En die Noordkaap trapos. Oei, jy gaat nie nou met my hande nie. Vierleeskleren moet ek nou kom was. Nou wat maak jy nou, Ziza? Ons was vir hulle nou so, my suster is nou al so sleg. Jy trap hulle nou. Ek trap my suster, my hande gaat reg hier nou. Wie met Kaapse was. My suster hang. Alles, ek trap nou al lang. Hang. Heb jy nou dit? Kom goed so vinnig gewas. Bring jou houtsak aan, maar nie so baie praat nie. Hang. Hang, bring jou houtsak aan. Hang. Jy het nog wees nou sommer vir die Kaapse mense wat doen. Oh, hang. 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 Panties is ook nog in die was, niet hier hang. Ik kan nu nog met panties. Hang. Hang. Kijk, dat is klaar. Mijn zuster, ik denk dat ik nog weer kort trap. Ik kan niet meer. Ik ben 15 minuten die hier weer. Rikkie. Wacht, Rikkie. Maria. Hoe is dat, Ziza? Dat is al die moe, mijn zuster. Hoe kan jij nou moe als ik nog eens in de helft en ik kijk waar staan hij mandjes nog. Mijn zuster, ik denk dat je me nog maar verder kort trap. Hoe laat jij dat die vrouw? Die schoenen komen is 3 uur 2 uur goed uit. Ja, kijk hier. Trap. Hoe ga jij nou, mijn zuster? Trap. Je moet nog een keer warm te vatten, want dan loopt te veel. Mijn zuster, worry. Ik dan. Kom spoel net uit de hang. Dat is nou recht die Noordkaap manieren daar. Ons spoel net uit de hang. Of hoe dan? Ik ga niet nou nog weer met zeggen van goed op mijn handen en goed die. Nee, maar zuster, maar die mandjes is te vol. Zij zal eens achterkomen. Hang, ja. Haal af. Vol, pak weg. Je vat jij zo mijn mandje, mijn zuster. Ik ga het maar doen en dan zie je het vatten. Oeh, mijn zuster hier door wil geloop wees. En mijn benen is nou zo lang, jong. Nee, jong, jouw benen kan niet ook om lam worden als moet dier. Yes, mijn zuster. Oeh. Jana. Hey. Dat is zo mooi, jong. Yes. Oeh, Jana. Nee, ja, Maria. Wat nou, mijn zuster? Jij, wil je echt verstaan, weet ik jou niet. Jij zal me binnen niet dragen als je nog eens gerust. Ik is door, jong. Drang. Ja, maar eerst even jullie die punkje pakken met jullie arm. Maar dat is zo bij je drinkie. Ik heb een beetje gevat, jong. Die is nog kwijt voor die voetenbier ook. Ja, mijn voetenbier is sterk. Dat is jellenbier met voetenbier gemengd. Dat is een gemengde zaak. Yes. Mijn zuster, hoe zat ze daar binnen, joh? Nee, oeh, jullie, mijn zuster, weet je. Het gaat nou alweer, die schoenen gaat alweer op, joh. Ja, een zakje van mij kort nog niet. We spulteren, weet je. Bijna zelf, je. Wie is die? Ik zoek voor jou, dit staan in zakken hier. Linda. Vandaag zoek ik mijn geld. Mijn visgeld, mijn skuilgeld. Jij blij zijn, moet hang. Ik raak je droog. Hoe lang moet dat? Je gaat niet komen razen, niet aan mijn property. Ik moet mijn geld gaan razen. Nee, maar niet mijn property niet. Hier maak ik het uw zak. Maak mijn zak. Hij kleren goed, hij zakken dat je nog doet zien. Als je bijna 3 vrouwen zakken. Als handen, wat zoeken in jou? Wat zei ze niet? Wat zoeken in jou? Wow. Ik wil niet naar huis toe gaan, maar ik wil niet jullie zaken. Zij is een goed vrouw. Wie ze zakken zijn? Mijn zuster, ik wil niet tussen jullie zaken komen. Ik kan niet, maar ik zoek vandaag mijn geld zien. Zoek kan ik vrouw, doe nu mijn zakje. Je gaat vatten, joh. Doe nu mijn zakje. Je maakt mijn borst warm. Oké. Je maakt mijn borst. Laat ik maar ja, waarom is kaapscherm? Jong, los mijn dak, dat is het dak. Zo brand me. Vrouw maakt mijn borst. Jij zou keer vriend. Jij moet mijn plek verlaten. Maar hoe brand jij nou? Zie dan nog wanneer? Waar is jij een vriend? Zo je gezegd dat is jouw zaken, maar dat weet van mij. Jij staat niet. Jij staat in zijn min vast. Zie dan, jij kunt elke keer in mensen samen ik tussen jullie staan. Nou hoe nou? Nou moet ik alweer weer. Waar is mijn lekkers van hier toe? Kom maar, ja, waar is een lekker? Wat kun je doen? Moet je dat zo laten? Ik wil jou terug hier. Nou, wat vind je van je nog de lekkers op? Ja, ik ga weer lekkers nog goed terug. Verlaat mijn plek. Je maakt mijn borst warm.
Maar hoor eens op voordat jouw plek verlaat, is maar jouw plek. Als niet gaat dat jij miskelt, mij 200 Wat is 200? Jij hoort ook van mij, jij weet pas dat je laatst bij mij gaat vragen. Jij weet nog. Ah, jong, maar ja. Kom, jong, los. Wie is 25 kan je zo instappen? Nou, ik zeg dat voor jou, jij moet zo te aangaan in mij ook. Dit is een nieuwe jaar wat is instap. Ja, maar ik stap hem zomaar over. Wat voor Linda? Ja, Linda ben je niet. Jij wil aan hoe smaakt die vrouw nou en hoe klaar wij vrouw is een politievrouw hier bij jou dier. Zij moet niet. Ja, ze moet niet laten varen met wapens. Zie je net met wapens? Ja, ze heeft kijken mij wat vat. Jij zit aan mijn zuster. Ja, laat ik mee. Deksel Ik heb je al net toch gezegd, je moet je deksel opzetten, dat lijkt je zo goed. Ja, en ik stap 25 en een deksel. Ik zoek ze aan mijn deksel recht trek. Mijn zuster. En wil je vandaag zijn, als jij nog wel mijn vriend is, wil je vandaag zijn, als jij wil doen dat 25 met mij instapt, dan zal die doen wat ik voor jou zeg. Als ik voor jou zeg en voor jou vraag, wie ze dan is daar, dan zeg ik is Joden. Moet je niet dan change, man. Jij laat Linda nog zo hoog van mijn property komen aangaan, want jij kan ik jou bergen om te zeggen, als Joe zakken niet. Maar zuster, maar ik kan ons nog niet. Waarom gaan die strijden? Jij skalt van geld, nee? Vis wat ik aan naam kan, wie je denk is meer naar visie. Ik denk is meer naar geld. Nou komt ook die vrouw vandaag niet geld. En ik stap toen naar 25 in mijn zuster. Nou skalt jij dan die vrouw zo lang? Eerst skalt dat bitter lang. Kort is mijn asem. Zo mijn zuster. En jij wil nog rob raak. Nee, wacht, laat ik naar mijn huis toe gaan. Ik wil ook nog kijken waar ik met kinderen ga. Jij wil nog net anders terug. Ja, verlaat me. Nee, goed opdrink, je beren weer van later. Kom je later om. Die is mijn drank, dus ik kan opdrinken, drink ik op. Verlaat mijn property, die nou niet samen met mij gestaan. Ik ga dan nou met mij ook een arm voeten bier lopen. Ja, dat die ben je krijgt. Nou, dat raakt nou op. Dat die ben je krijgt. Ja, kijk van Linda. Ken Linda van mij. Ja, kijk die vrouw hier nog. Verschilden. Ja, waar ze hangt, maar ze raakt die droog. Zij moet die... Ja, Linda, je moet niet. Pas op voor 6 by 9. Pas op voor Booker T. Pas op voor John Cena. You can't see me. Want de rampen zat gemaakt binnen mijn plek. En we laten hoofd toen naar 25 en gaan niet met het leven. Maar ik stap toen naar 25 dat de hoofd hier. Hey bro. What is the guy saying? The guy is asking for soap? No, this is not the amicable time. We need to consult the general. Alweer. Duidelijk. Ik zei Chucky, kom ons kijken nader bij die laatste man. Ik zei General, Chucky, onze boetaki hier is bietjie in die knip. Hy kaal het tol het ware sê hy. Wait, sê my bro, hoe die bala nie man. Sy saam met my. Sy obnoxious. Oh yeah. Sy is wat die proven ons dat we sheep. Oh yeah. Ik zei Gita, soft skin or dark impression? Dark impression. Oh wait. Jy sê jy's wys van die goed is. Oh wait. Sê nee man, the proven mongolosa. Kan nie so fokke asfalle sien. Sy is op daar kriep. Sê Gita, so. Oh wait, General. Spela. Dis die business wat jy nou staan. Wat bedoel jy nou? Sal wees raak met pizza. How are you? I'm fine. And you? I'm fine. You have a beautiful son. He's so cute. Do you want me to bring him here? No. I don't want his first memory of his dad to be behind bars.
should have told him the truth. You should have shared the sentence. One of us had to be out there for Junior. I miss you. I miss you too. Oh, Noxious. Awet. Lekker lang. Na wat kan? Nee, dat wil ik wezen. Check me, bro. Die mensen daar niet komen bij. Hulle speel met een man zijn macht. Awet. Organise daar zo ietsie komt te eten, me, bro. Awet. Je blijft naar bij. Awet. Check it. Easy. Kan je really lokken? Check kan die boons verraken. Oh. Boss, what's up? Oh, General. Ah, man. Zo, dat is maar volle maanden. Dat moet mooi vetten. Dus ik zeg, het is moest wees, man. Het is moest wees wat ik zoek. Nee, General, los, hij goed. Hey! Dat is slim, Jan, dat je is die. Hey! Maar dat hebben wij daar niet op beest. Zij moet een klein deze maag snijden. Zo is hij met die pijl aan. Maar dat poes, dan is hij met die pijl aan niet. Wat Post General? Is goed. Hosh. Ik dan. Alweer manska, alright is man. Ik is alright. Checkie. Die Charles die Butaki, Kado. Die ene wat zijn hippiekies rond zo aan die sexy. Ja, man. Ik tjai zo mee, bro. Ik zie hem, man. Luister. Ik voort je die Shandy. So ik wil je moet die Boeddha's pappen kap. Je weet. Zeg nou wat je nga. Awee. Nou check je Owens. Ik na net als siep me, bro. Dan kan ons chais. Luister. Die kappie Boeddha's pappen naar die gaan voetdal en terugkom naar mij toe. Je weet. Awee. Nou zoals ik zei, Owens. Als je net me één siep geeft, me, bro. Dan zal ik dit doen. Ik zal voor General die span chais. Geef me net één siep. Wosh! Jy chais twee siepe. Jy maak seker. Niemand chais om met papa nie. Wow. Salut. You trying to take away my energy. You cannot take my energy. Just sprinkle cinnamon on a lit candle and you'll be amazed at what happens next. Once I discovered this trick, I never wasted money on store-bought products again. Watch until the end, and I guarantee you'll want to try this today. To begin, you'll need 3 candles. Place them in a small saucepan on low heat and let them melt completely. I never thought I could do this at home, but once I tried it, I started saving a lot of money. No more overpriced products when this simple trick works even better. Comment below with your city. Let's see where everyone's watching from. Once the candles are fully melted, turn off the heat. Don't throw away the wicks. We'll need them later. Now grab a small glass container.
It's important to use glass because plastic won't work for this. Now pour the melted wax carefully into the container, making sure to fill it evenly. Choose any container you like, as long as it's heat resistant. Next, we're going to add a powerful ingredient, cloves. You don't need an exact amount, just add a generous handful. Cloves are key to this trick and play an essential role in what we're about to create. Comment yes if you're going to try this at home. Now let's bring in the magic ingredient, cinnamon. Add 1 tablespoon of finely ground cinnamon powder and mix everything thoroughly while the wax is still warm. This trick was passed down to me by my grandfather, who lives in the countryside. It's an old but powerful technique that many people still swear by today. You'll never need to waste money on expensive store-bought alternatives again. Rate this tip from 0 to 10. I'd love to know what you think. Once the mixture is well combined, it's time to put the wick back in place. Use a clothespin to center it in the container and let everything sit for a few minutes until the wax hardens. After it is fully set, simply remove the clothespin and trim off the excess wick. And just like that, we've created an incredible aromatic candle with amazing benefits. Now, light the candle and notice the instant change in your home's atmosphere. The warm, inviting scent of cinnamon and cloves will transform your space, making it feel cozy and fresh. Do you have a similar hack at home? Share it in the comments. But that's not all. This candle is also a natural insect repellent. Mosquitoes and flying insects hate cloves because they contain eugenol, a natural insect-repelling compound. That means this simple homemade candle will keep mosquitoes, flies, and other pests far away from your home. If you live in an area with a lot of insects, this candle is a lifesaver. No more chemical-filled sprays or costly repellents. Just light the candle and let it do the work for you. Did you know about this old and powerful trick? Thousands of people swear by it. And now you can try it too. Which cinnamon trick did you like the most? Let me know in the comments. Thank you for watching, God bless you, and I'll see you in the next video.